Showbiz. Over naar Simplaas Wouter Kleffens in de Vibrom van Schiphol. Het is een tijdje stil geweest rond de Nederlandse zanger Bob van der Bibs, dames en heren. Ja. Zijn laatste plaatje, Alles Overnieuw, weet u nog? Alles overnieuw, weet u nog? Ja, dat plaatje dateert alweer van 1964. Eind 64. Maar Bob van der Bibs is terug. Terug uit het Tsjechische Gletsjewitje. Wat was daar precies aan de hand, Bob, in dat Tsjechische Gletsjewitje? Daar is dus elk jaar een enorm festival van het Betere Lied. Ja. En daar heb ik dus gezongen een Betere Lied namens Nederland. Namens Nederland, alsjeblieft. En wat heb je daar gezongen, Bob? Alles overnieuw, maar in het Tsjechisch dus. Dus dat is Boksevitje Daš. Boksevitje Daš. Boksevitje Daš. Alles overnieuw. Boksevitje Daš. Boksevitje Daš. Ja. En dan zover door in het Tsjechisch. Ja. Goh, helemaal in het Tsjechisch. Ja, en Bob, en? Het ging wel lekker, dacht ik hoor. Ja. Uitgerekend bij mij speelde het orkest 2 noten te laag. Het zet 2 noten te laag in. Vreselijk was dat, maar er toch wel eigenlijk bijgekomen. En niet slecht gegaan, wat wel bewijst wordt dat ik 5 keer officieel in de prijzen ben gevallen. Alsjeblieft, 5 keer in de prijzen. Holland spreekt een woordje mee, hè Bob? Ik kreeg de eerste prijs voor de best zittende broek. Is misschien wel leuk om even te vertellen. Graag, Dus de eerste prijs voor de best zittende broek was dat. Dan de persprijs voor de opvallendste ademsappel. Die had ik ook. Nam ik ook mee naar huis. Ja, dat is inderdaad een hele mooie kokkert. De persprijs was dat. En dan was er nog een beker namens de bejaarden van Kletsjewitje. Heel schattig was dat. Heel leuk bekertje. Voor het verzorgste haar. Even kijken, het zijn er zoveel. De burgemeester, die kwam nog speciaal het podium op om met een speciale prijs voor de geinigste schoenen. Die heb ik trouwens nog aan. Die groene lovers. Ja. Van de Tsjechische Zondagsbladen kreeg ik de wisselbeker voor de zang met de dunste benen. En dan was er nog een eervolle vermelding voor wie er van de 58 deelnemers het meest transpireerde. En dat was jij ook, zo te zien. Die pikte ik ook in. Maar daar heb je er nog een kanje van een beker bij. Hè? Dat is een grote. Waar heb je die nou mee verdiend? Die heb ik gekregen omdat ik unaniem tot de grootste botje van het hele festival ben uitgegaan. De grootste... Botje. Botje, zeg je. Botje. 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 Met zo'n... Botje. Wat is een botje? Botje, dat woord kennen wij niet in het Nederlands. Maar klootzak, dat komt klootzak eigenlijk. Dat komt er nog dichtstbij. Botje, klootzak.